Marius, vandaag is juni de 19e, 2020. Vandaag willen we wat met eten merken. Wat ik vandaag wil merken is dat naast zich hasselback potatoes. Ik naam de Schtrucklaunt ätschoken. Van helemaal aan. Vandaag wil ik je mal wijzen waarom we zo'n stad gemerkt. Zullen we wat ätschoken gleichen, ik glaube, die worden sehr schön schmecken. So, hier wil ik wijzen wat het alle braucht en wat die man gemerkt. Dankeschön. Okay, da wil ik je zeggen wat we vandaag willen brauchen. Hier hebben we kaas. Dit is Swiss cheese oder queso de Suiza. Je kan zo'n kaas brauchen, is geweldig. En daar hebben we witte ätschoken. En hier hebben we zo'n queso parmesano oder zo'n parmesan cheese. Dat zijn alle harde kaas. Wat is daar met de ätschoken een beetje zo fijn rubbelen. Daar hebben we spaak. En daar hebben we, dat is ja tocino. En daar hebben we olive oil. En door een kleines penseltje. En die kan ook geschmackene butter brauchen. Dat schmeckt krachtig schijner, vielleicht noch schijner. Hier hebben we zout en peper. En daar hebben we dan gekerkte ham, also een gamon. Dat schijpt am Stuur sehr gerne Schnittjes. Die kann Chimix brauchen, irgendwas wat je er waschen will, wat immer je schön schmeckt. Hier hebben we zurer Schmand. Ik leg den noch mal mit Ewer schmieren. Als je het gleich noch nicht braucht, genau nicht. En daar hebben we jalapeno. En hier hebben we dan sippeljeuk oder onion greens. En dat is wat we vandaag wel brauchen. So, ik weet al wat zij fan doen. Nu wil ik je wijzen waar dat man eruit merken. Door, ik dacht, ik wil jullie nog eenmaal alle wijzen. Kan je krak zijn wat er alles is. Ja, krak is dat zo. Oké, daar willen we nu dat alle eruit merken. Dankzij. Oké, nu wil ik je maar wijzen wat ik dan met de eten doe. Die heeft nu zeer aufgebarst. Dat is maar rein zijn. Als je mocht niet vielleicht wel aufschalen, maar ik doe niet. En dat fijne schaal is, daar werden er bloß aanloten. Dat is ene veel gezonder. Wist je dat ook, dat die schaal heeft meer nutritious stof te maken, dus nur half als de ätschok zelf. Zo, wie loten er aan. En maar wat ik dan doe, dan denk ik deze ätschok nemen, hier kan je een lepel zijn, een lepelsteel. En hing hakt dit, waar je hand 2 lepels bruk je daar. Dan doe je door zwischen zaten, dat we niet ganz dicht snijden, want je dan dit is de stert. Die kan je zijn, hebben we alle dan achterzoll Schneiden geschnitten. En dan hebben we deze krak zo. Hebben we hier zo dit. En dan doen we van achterzoll, want dan schnijd je niet ganz dicht, dat die tuk blijft. Krak zo staat. Zie? Zo sehr fan. Ik wil dat nu alles zo staat dran snijden. Dan kan je zijn, dan wordt het een draai helemaal niet. Alle smakke schnittjes, waar die alles zo staat. Dus ik zei, heb je een lepel, of waar je een oude basbestok hebben, wat een beetje aan derna is. Ik vond deze am hoofdbuiten in heb ik gemerkt. En maar aan, dan schnijd je die alles zo staat, smaakt 2. Zo sehr fan, want dan schnijd je niet ganz dicht. En dan wordt je wijzen wat we dan nächste worden doen. Ja, so wat je dan doen is, dan neem je de ätschoken. En dan entweder je schmaltende butter of een beetje olive oil. En dan doe je tussen jeder schnittje, doe je een klein beetje olive oil tussen. Alle een beetje, dat is een beetje arbeid, maar ik wil niet zeggen, dat wordt het wit zijn. En dan, wanneer we dat dan is gaan, dan gaan we door een beetje zout even, een klein beetje peper. En dan gaan we in de oven, en in de oven gaan we dan opharten met 425, 450 graden Fahrenheit. 425 graden Fahrenheit. En dan gaan we 1 Stunde bakken, 55 bis 60 Minuten. So, nu heb ik die alles zo staat hier, alle een beetje bepenselt met oil. En nu zijn we rijdt, en dan doen we een klein beetje met grove zout, vielleicht hier een beetje stitchen, een beetje even. Daar is staat. En dan wat ik dan nog doe, dan doen we een beetje van dit kaas. Dat is je dan de harde kaas, de parmesano, door een klein beetje zo'n kremeltjes een beetje even. En dat even doen we dan loten. Zo, nu zijn we rijdt, en dan bakken, 424 graden. Dankzij. Oké, nu hebben we de oven met 424 graden. Nu gaan we hier neer. Aquí tenemos la estufa 425 grados Fahrenheit por 1 hora. 1 Stunde werden wir hier neer. En om de halve Stunde wordt de plaut omdraaien. En media hora voy a cambiar rotar el plato. Zo, dat staat. 1 Stunde. Dankzij. Ja, den tijd wordt voor de ätschoken bakken. We hebben nu 1 Stunde tijd. Ich habe unseren Spark hier reingesproten.
En abwaschen, weer abriemen, dat wanneer de ätschoken ruik gaan, dan heeft het andere alle smaak abgeriemd en ruik. Kijk dat hier, waar dat sizzelen dat, heeft zich schijn en richtig schijn. Dank zijn. We laten ons spaak hier, tocino, bacon, dat is van crispy. Nu kan we het uitschrijven en dat we op een schieven uploaden, oplagen en dan staat het ruik. Dank zijn. Oké, dan is nu de gouden halve stunde. Wat ik dan wil doen, dan wordt deze ätschoken met omdraaien. Nu kijk hem al dat. Deze is het bloos, zeer smaak. En dan wordt de ätschoken, die kijk hem al dat, die vangen aan. En dan wat ik dan doe, is dan dat je zo nog eenmaal een klein beetje olive oil en butter even penselen, zo staat. Krijg ik door, olive een klein beetje even penselen. En dan draaien we de schief aan. Zo dat. En dan worden we dit trainen. En dan nog eenmaal een halve stunde. En dan van daar weer. Maar deze vangt er onze smaak te lopen. Dankzij. En dan wil ik niet weten wat we dan doen. En dan hebben we hier een beetje zo'n gamon. Zo'n schenkjevlees. En dan doen we dat door het vesten. Al die, jeder stremeltje doen we. En dan alle soorten vesten. En dan waren we nog een beetje zo'n spaak tot versen, dat heb je wie eerst rijstgebrood. Krijg zo staat, dan was een beetje kaas en een beetje ham, of schenkjevlees, of eentje na dat ook gamon. En ja, bloos zoals je wel, je kan ook alles aan ander vlees gebruiken, want je hebt eens wel zijn chimex, of bologna, dus wars, ergens wat. Chorizo, krijg het wat, helt zich krijgelijk. Ja, bloos alle weer wat squash geht sich zusammen. Bloos alles door handvol stoppen. En kaas en vlees. Dit is niet voor zo'n mensen wat er wel een wicht verlieren. Wat er wel elendig zijn en blijven. Dit is voor zo'n mensen wat er schijn te eten liggen. Ja, en dan wil je niet te hard worden. Maar dan waren maar als ik wat schijn te gaan. En dan hier nog maar wat twersen en een beetje zo'n jalapeno twersen. Dan een klein beetje zing, dat lijkt nog een beetje. Kijk maar dat, dit wordt we bloos een zeer van de vader. Dit namen ze loaded hasselback potatoes. Dat zijn echt nou die dan vader Schtrucklaunt ätschoken. Ja, kijk maar dat. Dat geldt een beetje op, maar wem dat schijn je eten meer, dat je werkelijk schijn. Ja, er staat een, dit als je dan thuis, je kan je zo'n thuis gewählen. Je kan een rode thuis, gele thuis, wat immer je wil. Jack cheese, helt zich krakelijk. Kijk maar dat, dit geeft einfach zo'n grote vaten, dat laat je meest doen lobster, maar dit is dan zo'n lobster waar hem geworden is groot geworden. Ja, en oh yes, ja, krijgt zo staat, dat er bloos allebei neer prammelen. Ik wil er nog mal een, ik wil een ding zeggen, van der waar we schijnt meer gaan. Oh, we moeten nog een paar beetje meer zo'n jalapenos nemen, en ja, de jalapenos snijden, die is zeer dern snijden, beetje dern als, zoals ik al zei, bij een pizza-stuur, wo ze gaan de pepperoni, die color zo dern gesneden, dan kan je in een grote deur kijken. En maar nu hebben we dit alle vaart volgestopt. En dan wordt er nog een klein beetje door, een beetje met olive oil, met penselen. En dan waar je hand, je smal naar buiten, dat is veel beter. En dan, wat ik dan doe, is dan heb ik hier nog, we hadden hier nog een beetje vergeten, maar spaart maakt, dat wordt nog, dit zat je dan in zo'n vate kou, weet je wat we zo'n kolf gaan. Ja, dat zit een beetje in meevlees en nog vaat, en schijn je eten. Door dat er alle vol stappen, vol spaart, en weet niet wat alles. En dan nog was het een beetje zo'n alle, je rubbelde kaas even. En daar hebben we nog helemaal stek 15 minuten bakken, dat is zo lang, wat ik kaas van versmolten is, en dan zijn we uit zum eten. Maar de mij zit zo dit wordt bloos, zeer schijn smaken. Door dat kaas er nog bloos het eeuwig bleef, en de kaas nog allebei een beetje eeuwig vliegen. Door dat alle van versmelten dit. En daar werden we zijn voor het tijd. Ik laat er wat van doen. Dankzij. Nu hoor je mal, kijk dat hier. Dit zijn nu de Schtrucklaunt ätschoken. Zeer fijn. Nu wil ik je te wijzen hoe we die worden uitmerken. Okay, da wollte ich mal wissen, wo ich da uitmerken. Für mich, I mean, je kan der Schmand van de waar, bloß groot zo is je dan wel. Ik wil hier met dan, ik leg er dan een beetje, wat er dan na een zure schmand even.
sour cream, crema agria. En dan wat ik dan doe, is ik hier nog een beetje smaak even houden, dat je nog helemaal een beetje smaak even krijgen. Dan hier, wat ik dan heb, dat zijn dan de seppeljuk, die staat even. Dat staat. En dat zijn de rijden, want papa heeft zijn het vlees gebakken, steaks, of klaps, of wat immer. En die ätschoken wel, merkt die. Proef dat mal. Ik word het nu krijg smaak, ik word het eigen smaak door, maar ik wil niet zeggen, dat heeft een zeer schijntje smaak. Die zijn zo knusprig. Die zijn er nur heiz. Ik kom aan oppassen, dat ik niet de muil verbrennen, aber. Baby. Ik wil een ding zeggen, merk dat ook. Dit is dat weer. We zijn wings of hem bruin gebakt. Met dat sour cream erin. En weer de smaak wel, ik kon dat er niet. Maar, doe je wel, ik wil niet zeggen. Dit smaakt schijn. Merk dat ook, weil je van vlees gebakt en klaps en shish kebabs, wat immer je doet. Merk dat ook. Dit is met arbeid, aber dat smaakt schijn. Dankzij. Hier van Schtrucklaunt, Manitoba. Ja, ik wil nog een ding zeggen, want je niet vlees gaan, je baarklaps of steak, dat brukt niet meer. Hier is je vlees maakt. Dat smaakt zo ganz eigen her schijn. Dat zal je in je zaad zijn, zo schijnt eten merken, maar dat is niet je in je zaad, dat is wat we van dir hebben. Zij je schijnt het. Brukt niet meer vlees door te bakken. Schmaakt dat mal. Oh! Sehr schön. Okay, hier von Schtrucklaunt, Manitoba. Ich hoffe, Ihnen hat das gefallen. Laat me weten wat je geschmeckt heeft, oder von wo je zijn. Uit van de Welt. En vergeet nicht dankbar zu sein. Und sehen wir uns vielleicht nächste Woche. Mal Gott sei Dank. Dankeschön.